zijn op bezoek bij de oudste inwoner van Hoornhorst, Doris Broeks. Hij is 99 jaar en hij heeft het meegemaakt dat die Messerschmitt op 30 januari 1944 naar beneden kwam. Wat weet u nog van die periode? Nou goed, het was op een zondagmiddag en we stonden daar, het was 18 januari. En het was een heel donker weer, regenachtig, zwaar bewolkt. En ik stond achter het huis, omdat er allemaal vliegtuigen, Amerikaanse vliegtuigen overvlogen. Ja. Dus nou, en op een gegeven moment hoorden we schieten. En toen even na het schieten, toen hoorden we het geluid van, ja, van een vliegtuig dat begon te janken. En ik kwam, en ik stond te kijken en toen kwam hij zo uit de wolk. Maar hij vloog nog wel. Ja. Het was een driebladige propeller. En ik dacht eerder dat hij eerder bij ons achter thuis neer zou komen. Maar hij gleed nog door en toen kwam hij daar in de bossen kwam hij terecht. Daar sloeg hij neer. Mm-hmm. Nou, en toen ben ik er achteraan gegaan. En toen, nou, toen ze koel door daar kwam, daar stond de ruiter was erbij en Van Leusden en ik denk een van Kijker de weg. Ja. Nou, en toen, ja, toen stonden we erbij te kijken, maar er was niks als een stuk wat stangen, buizen die boven de grond uitstaken. De staart was eraf, die lag ergens, stukken blik, overal lag materiaal van vleugels en alles. Je kon ook precies zien waar de inslag geweest was. Ja. Nou, en toen, toen zo we daar een poosje stond te kijken, toen kwam de politie, meneer De Lange uit Dallas, die kwam. En nou, heb ze bij te kijken en zei, ja, we kunnen er toch niks aan doen. En iemand had toen nog een stuk touw bij zich. En toen zagen we nog stukken boven de grond heen komen. En toen, op een gegeven moment toen traken we een stuk op. En er bleef dus een stuk van een driebladige propeller. Vandaar dat die driebladige, ja, driebladig was, omdat het een korter stuk was als wanneer het zeg maar een tweebladige propeller was. Nou, en toen hebben we dus nog een kledingstukken, een soort zeil met ritsluiting, mm-hmm, hebben we er nog uitgehaald. Ja. Ja. Maar verder konden we ook niks aan doen. Dus, en die staal buizen die staken nog boven de grond uit van het middenstuk. Maar het voorstuk was helemaal weg en ja. Het achterstuk, zeg maar, de staart was eraf. En de rest lag verspreid over het land. Toen u dat allemaal meemaakte, vond u dat niet enorm angstig en spannend ook wel? Ja, nou, ik kan. Ja, nee, ik had niet gevoel dat ik was niet angstig of zo. Dat kan ik niet zeggen. Maar ik vond het wel heel triest. En wat ze zeiden, omdat die piloot erin zat. Ik heb gewoon het idee. Dat die piloot dat die geraakt is met schiet. Ja. Omdat hij dus waarschijnlijk, omdat hij zo in een glijvlucht anders zeg maar als toestel getroffen was, dan was hij wel gaan kantelen, ja, ja, in de lucht. En hij vloog in een grote glijvlucht. Kwam hij neer. Ja. Dus hij was waarschijnlijk al overleden voordat hij de grond raakte. Die piloot denk ik al overleden was voordat hij dat. In ieder geval was zeker niet meer bewustzijn. Wat vindt u trouwens van het feit dat het vliegtuig wordt opgegraven? Dat gaat volgend jaar gebeuren. Nou, dat is voor de keer. Ik hoop dat ik nog meemaak. Ja, want volgend jaar, begin volgend jaar, wordt u 100. Ja. Ja, dat hoop ik wel, ja. Daar ben ik ook niet zeker van. Dat is zo, maar u bent ontzettend fit nog voor uw leeftijd. Huh? U bent ontzettend fit nog voor uw leeftijd. U bent goed te pas. Ja, dat mag ik, ja. En ik heb mijn geheugen nog redelijk goed. Dus, ja, dat merk ik. Ja, nog goed. Maar dus, toen zijn Sandra, zijn de Duitsers gekomen. En die hebben toen alles bekeken en alles. En toen zeiden ze, ja, het was te moeilijk om het uit te krijgen. En die zeggen, we laten het zitten. Ja, ja. Letterlijk zand erover. Maar ze wisten dus niet wie of er in zat.
Want er was geen herkenningsteken meer van het vliegtuig. Dus in Twente zijn ze opgestegen. Mm-hmm. En er moet ook een neergekomen zijn, ergens in de buurt van Gramsberg, daar ergens. Die is wel opgegraven. Ja. Nou, en toen waren ze dus, twee. En toen zei de man die ze dus, die daar is, die hebben ze kunnen identificeren en zoverre. Ja, wie of dat was. Ja. En dus dan hebben ze gezegd, nou, dan moet die andere, dan moet die zijn. Want die twee zijn van dat vliegveld dus vertrokken. Ja. En dus, toen heb ik dan gehoord zeggen dat die, toen ze vermoeden wie of daar in die piloot die daar in dat vliegtuig zat, dat hij vermoedelijk, zeg maar, dat die familie gezegd had, ze zou ook maar een veldgraaf van maken. Ja. Dus dat die bleef zitten. Wat vindt u van het idee dat het vliegtuig volgend jaar wordt opgegraven? Ja, het idee. Nou, toch wel. Ja, ik vind het wel. Ik vind het mooi. Ja, ik vind het eigenlijk goed dat hij opgegraven wordt. Dan kunnen ze, heb je ook meer aanhangers. Heb je ook meer punten, zeg maar, waar je zeker hoe het geweest is, zeg maar. Mm. Want waarschijnlijk zijn daar nog wel herkenningstekens van, zeg maar, die ingeslagen zijn op nummers, dat je dus weet wat ze precies geweest is. Ja. Ja. Ja, ja. Maar er zit ook wel munitie en brandstof in. Ja. Want ze hebben daar in de buurt, hebben ze een keer die sloot helemaal uitgegraven. En toen dreef er allemaal, zeg maar, ja, of ze noemen olie of tegen het op het water. Dat kan ik me nog herinneren. Afkomstig van het vliegtuig? Ja, afkomstig van het vliegtuig, ja. Absoluut, dat was er vlakbij, ja. Ik hoop oprecht dat u de opgraving gaat meemaken. Ja. En ik hoop ook oprecht natuurlijk dat u 100 jaar gaat worden. En het liefst nog ouder, want u bent heel goed te pas. En u kunt heel mooi vertellen. Ik wil u heel hartelijk bedanken voor dit verhaal. Ja, het is. Ik had me voorstellen als de dag van vandaag. Dat greep zo in, als je dat ziet. Ja. En dan denk ik aan al die jongens die daar in zo'n bom waar we zaten. We zitten wel een man of 10 zitten we niet. En als die dan naar beneden komt. Ik heb verhalen gelezen van een piloot uit Noorwegen. Weet je, die was bij het begin van zijn leeftijd, heeft hij nog meegevochten in Spanje toen. Mm-hmm. En die vond het zo erg als zo'n bom waar beneden neergeschoten was. Ik weet niet wat staat in het boek, maar ik weet niet welk boek of dat was. Mm-hmm. En die wou het niet verder doen. Die is toen met zijn vliegtuig, en toen op een gegeven moment werd er alarm gemaakt. En toen is hij met zijn vliegtuig, moest hij opstijgen. En toen heeft hij. Toen is hij opgestegen en mijn zus die bedoelde zegt, die is toen naar Engeland gevlogen. Die heeft onderweg een bericht aan de basis gegeven dat hij motorstoring had. Mm-hmm. En heeft toen een, hoe noemen ze dat, zo'n rubberbootje of zoiets. Op een laadbare boot heeft hij afgeworpen nog in. Met de bedoeling dat ze zo'n denk dat toestel neergestort was. Ja, ja, ja. En die is toen naar Engeland, die is daar geland. En die is na de oorlog, ik geloof nu dat hij nog in Engeland zit. Ja. En hij leeft nog? Hij leeft nog. Ja, of hij nu nog leeft, dat weet ik niet. Ik weet niet hoe oud of die man was. Ja. Nou, misschien niet meer, want als hij dus ook al toen nog gevochten heeft, toen was hij pas bij de luchtmacht, zeg maar, in Spanje. Dus dan moet hij dan wel weer zijn als ik. Ja, het zou kunnen, hè? Ja. Dank u wel.